Ja, dus wat hangt er hier? Dat is een cat eye, een fietslampje eigenlijk. Een fietsachterlicht. En ik heb dat gekocht voor 40 euro. Een tip van mijn vader. Omdat ik was aan het vertellen over een Kickstarter project. Nee, het was geen Kickstarter, maar hetzelfde systeem. Een Indiegogo project. Dus dat is gewoon zo een... dat is een website waar je kunt een project aankondigen. En dan kunnen de mensen daar geld op storten. En als je dan genoeg... Dat is dan maar bepaalde goals die je instelt. Maar als je genoeg geld verzamelt, als het funded is, zogezegd, dan, dan wordt dat project ook uitgevoerd. Even los van eventuele scamprojecten natuurlijk. Maar dan wordt dat project ook uitgevoerd en uitgeleverd. En je kunt dan steunen door effectief het product te kopen. Maar je kunt ook steunen door bijvoorbeeld een kleiner bedrag dan te storten. En enkel een t-shirt te ontvangen ofzo van het project. Dus een Indiegogo project. Een Kickstarter project. Nee, Indiegogo dus. Niet Kickstarter. Maar dat is een alternatief voor Kickstarter. Over een van een helm eigenlijk, met in die helm achteraan daarop ingebouwd, opgekleefd, opgemonteerd. Ah nee, de helm was niet deel van het project, dus het was enkel de lamp zelf, een soort vlindervorm, dus een pak groter dan hetgeen dat hier nu hangt. Maar een soort vlindervormig achterlicht, wat je achterop je helm kon bevestigen, met een quick release systeem om hem dan op te laden met een accu in verwerkt. Dus als achterlicht, maar met als extra dat het achterlicht ook een waarschijnlijk met accelerometers of zo, dat dan de versnelling en de vertraging meet. En als je vertraagt, dat dan automatisch een remlichtfunctie activeert. Dat is eigenlijk een beetje wat dat Energica ook heeft op zijn elektrische motorfietsen. Als je daar maken ze gebruik van. Dus je hebt de regen, dat is gewoon als je bij een elektrische motor de elektriciteit lost, dan bolt dat standaard gewoon uit, maar ze kunnen ook weerstand geven met de motor, zodat, nu ben ik het waarschijnlijk technisch verkeerd aan het uitleggen, maar regen is dus dan ze remmen op de motor. Maar het probleem is, als ik mijn remhendel hier induw, dan activeert er een schakelaar, en die schakelaar activeert mijn remlicht. Dus dan weten de mensen achter mij ook dat ik gestopt ben. Maar als ik die regen gebruik, dan gebeurt er op mijn motor niks. Op de zero's gebeurt er op dat moment niks. Ze zouden dat kunnen implementeren, maar er gebeurt niks. Ik denk toch dat ze dat kunnen implementeren. Ik weet niet in hoeverre dat schakelaartje verbonden is met de Canbus of niet. Ik weet niet, op dit moment is de Indiegogo zelf, het project zelf is dicht. Het is gefund en het is afgesloten. Maar ze hebben op die pagina, je kunt wel nog naar die pagina gaan en dan zie je dat ze een link hebben naar hun website waar dat ze het product nu ook gewoon verkopen. Dus ze kunnen het gewoon kopen. Bij verzending kon ik alleen maar USA ingeven. Dus het kan volgens mij alleen maar in Amerika geleverd worden op dit moment. Denk ik toch. En het was nog, was het 160 of 170? Het was iets in die zin van prijs. Dus het was nog redelijk duur voor wat dat eigenlijk een achterlicht is. Hè? Een achterlicht met een remfunctie. En als ik dat uitlegde aan mijn vader, zei hij van ja, maar dat bestaat voor fietsen ook. Ik heb dat voor mijn fiets van Cat Eye. Dus dat is eigenlijk dat ding. Hè. Maar dat is dus een goedkoper alternatief. Wat hij nu natuurlijk, dat ding, dat Kickstarter, dat Indiegogo ding, dat is natuurlijk gemaakt om op een helm te monteren enzovoort. Dat kan ik niet op een helm monteren. Hè. Ik ga het ondertussen inschakelen. Het is gewoon lang duren volgens mij. Ja, nu brandt hij gewoon. Ik ben nu in de eco-modus, dus dat betekent dat ik redelijk wat regen heb. Nu gebeurt er niks meer. Het geeft vrij veel licht, dus je kunt het volgens mij goed zien overdag. Nu ben ik gewoon gas aan het geven, dus er gebeurt niks. Ik ga zebiet bij die vrachtwagen waarschijnlijk een beetje moeten vertragen. Ja, kijk. Zie, heb je zien oplichten? Ik heb nu gewoon de gas een beetje die achter mij gaat voorbij steken. Ik ga er ook even voorbij. Het brandt op dit moment, waarschijnlijk omdat ik weer een beetje aan het... Kijk, nu is het weer aan het branden. Ik heb al gemerkt dat het een beetje te gevoelig is, want nu ben ik gewoon aan het rijden. Hè. Maar ik heb de indruk dat het soms begint te branden omdat ik door een put rijd bijvoorbeeld. Nu brandt het niet remlicht, nu is het gewoon nu is het gewoon achterlicht. Als het brandt, brandt het altijd minstens 2,5 seconden. Zolang als hij vertraagt, plus 2,5 seconden is, denk ik.
Ik zou het als je stopt met vertragen direct mogen terug uit. Dan kijk nu ook, ik heb een beetje gelost waarschijnlijk. Ik zal eens een paar keer, er is niemand achter mij, ik zal eens een paar keer heel bewust. Dus nu is het in de gewone modus. Nu los ik mijn gas een beetje, voilà, en nu brandt het. Nu geef ik terug gas. En nu moet ik weer remmen, want er is hier een flitspaal. Allee, nee. Er is hier een stukje dat je maar 70 mocht in plaats van 90. Daarom moet ik remmen, niet voor die flitspaal. Als ik de sportmodus pak, de sportmodus, die zou minder gevoelig moeten zijn. Dus nu staat hij in sport. Met meer vermogen. En als ik mijn hals los, ja, dan doet hij het nog altijd. Maar ik denk dat ik het nu beter ga kunnen controleren. Dat hij niet per ongeluk afgaat. Nu ben ik een beetje aan het vertragen langzaam. Omdat ik te dicht op die andere auto nader, maar dat zie je nog niet. Dat is ook nog niet echt veel vertragen, hè. Dat is gewoon mijn hals een beetje moduleren. En als ik, het is leeg achter mij, ja. Als ik nu echt los mijn hals, ja, dan schiet het, dan begint het te branden. Dus in die zin werkt het wel. Kijk eens, ja, dat was mijn rem. Nee, maar. Dus nu rem ik. Het is in, het heeft wel gewerkt, hè, maar even mijn achterrem gebruiken. Dat is puur op basis van mijn rem.